gelukkig, hè. Gelukkig heb ik een heel goeie vriendin. En die vrouw, hè, die is al meer dan 30 jaar, weet u, vrouw. En gelukkig. Want die had je een vervelende vent. Ja, die moet per se begraven worden in Jeruzalem. Dat heeft het niet gedaan. Nee, zag het steldig vuur. Toen is er alles een en opgestangen. Ik zeg, ga ze dan niet met mij met, gaan we samen naar zo'n echt datingbureau. Greet zag het, dat zou ik verrekken scheer willen, maar ik moog het niet. Ik zeg, wat, ik moog het niet? Nee, zag het. Je hebt 30 jaar geleden mijn vent moeten beloven. Nooit meer in een andere. Ik zeg, waarom heb ze dat in godsnaam beloofd? Ja, zag het, anders moet je er niet doodgaan. Nou, en toen was ik helemaal alleen. En met heel veel pijn en meute hadden ze 2 kandidaten voor mij gevonden. Ik was zo blij. Ben ik ook nog naar lieve Vera gegaan voor lingerie. Nou, die Vera, Micha, die had mij in zo'n hele strakke, corrigerende body gehezen. Hè. En ik moet zeggen, met een hele tutti frutti, ja. Die loog weer vers op een fruitschaal. Maar dames, ik geef je één tip. Doet zo'n ding nooit uit wanneer een kerel bij is. Alsof ze de lamellen in hem leeglucht.